Zilver, dat is de prijs die er voor Sjenky Knecht oerbleeuwt in Malmö. En dat wilst hij het EK prima begint. De eerste afstand, Vretejoen, de 1500 meter, wint de band de eerste. Sneun is dan de 400 meter. Knecht docht het ik goed op die afstand, hij wordt tweede. Na 2 dagen is hij leider in het algemeen klassement. Een prima uitgangspositie voor de laatste dag. Maar juster giet het mis. Eerst op de 1000 meter, Knecht wordt uitschakelen in de kwartfinale. Maar nog hield hij is hij leider in het algemeen klassement met 5 punten voorsprong op Freek van der Wart. Dan de 3 kilometer, Sjenky Mat van der Wart voorbleeuwen om zijn titel te prolongeren. Dat liep het langst te wezen, maar in het laatste stik wit van der Wart Knecht te passeren. En is hij de nieuwe Europees kampioen en Knecht tweede. Nou ja, dat ik op verlies aan ploeggenoot is dan nog wel het minst erg, maar ja, ik had het eigenlijk gewoon allemaal zelf in handen, maar totdat het op 3 kilometer heb ik gewoon weggegeven, dat is gewoon dom. Ik wachtte te lang en ik had niet verwacht dat Freek zou gaan. Dat was eigenlijk het hele verhaal. Dan wie er ik nog een orenvries, Daan Breusma. Hij die mij onder Knecht mij onder mannenploegen aanlossing. Ik je geen goud voor Nederland. Je giet de winst naar de Russische ploeg. Het zilver is voor de Nederlandse ploeg. Ik denk gewoon net echt tactisch rijden hebben gehoord. We zijn super sterk, maar we hebben in het begin wat te volle jong. En ja, ik vind gewoon een slechte relay en dit hier volle beter wijze kennen. Kijk, ik weet niet wat er gebeurde, maar ik heb zelf tegen onszelf gezegd, we zijn echt 4 kleine kinderen. Dat je het zo kan verprutsen, zeg maar. 4 kleine kinderen die heel goed kunnen schaatsen. Dit mag niet gebeuren. Nee, dit mag ook niet gebeuren. We gaan altijd met 4 keer te gaan we volle bak aan en dan liggen de Russen eraf. Niels gaat nu bij de 2e keer al. Nou ja, dat kan gewoon niet. En je ziet meteen dat dan krijgen we zelf ook moeilijkheden als we meteen bij de 2e keer al gaan. De Nederlandse vrouwen Helm Wolgout bij de ploegen aanlossing.